Mauro, de jonge Angoleeske asielziekers, zorgt in het CDA op een nij voor een gewisse crisis. Vorig jaar stin de CDA's over een regeringsdeelname met gedoogstypen van de PVV. Dit keer zitten ze met het asielziekersbeleid in de magen. Als je zegt dat wij morgen op het congres daar weer de moeilijke afweging maken tussen het sprekelid Mauro Jebleeuwen en de bestuurlijke verantwoordelijkheid. Aan de andere kant, wij doen dat als partij. Je vernemen niks van die discussies bij het VVD of bij de PVV. En in die zin doet het me goed dat wij morgen als CDA wel die discussie voeren. Van groot belang morgen op het congres is een resolutie over een menselijker asielbeleid. In die resolutie staat eigenlijk dat er meer gevallen binnen zelfs Mauro. En voor dat groepje zullen we een uitzondering maken. Dus die ben je dan al zo lang, meer dan 10 jaar vaak. Die kan je mij goed voor net weer omsturen. Ik denk dat de meeste CDA's, dat CDA Friesland, daar sympathiek in oorstiert. En dat wij dus, denk ik, in grote mate of volledig hem zullen steunen. Het is nou afwachten wat de CDA's uit de rest van het land doen. Uiteindelijk is het de Tweede Kamerfractie die het laatste woord had. Want dinsdag wordt er in de Tweede Kamer stemd over de toekomst van Mauro. Grote vraag is wat de CDA-fractie docht als de meerderheid van het congres wil dat Mauro bleef. Ze kennen er hartstikke net onderuit. Dat is correct even een beetje dat politieke spul. En we gaan natuurlijk 2 mensen in de fractie die al zijn dat ze net te vaststemmen zullen dat Mauro het land niet mag. En dat zou volgens botsen kunnen met de PVV. En in het slimste geval zou het kabinet vallen kunnen. Wij hebben het volste recht om tot een eigen standpunt in deze te komen. En dat hebben wij het volste recht om dat in te brengen. En dan zeggen we wel wat realiseerbaar is in deze coalitie of hoe het verder zijn in kennen. Mauro jouwt net al in een gereuring binnen het CDA, maar in de hele maatschappij. Zij is de 20-jarige Ljouwter studente Francine Ikema dwaande een actie op touw te zetten om Mauro in Nederland te houden. Ten eerste heb ik zelf een pleegbroer en al vanuit dat ik een kleuter ben. En ik kan me net voorstellen dat hij zomaar aannam worden zou, of dat hij zomaar op een plak zet worden zou waar hij niks of niemand had. Eigenlijk vind ik dat gewoon onmenselijk. En dat zit me heel erg dwars en dat maakt het me gewoon leuk en verdrietig. En ik snap gewoon net de reden voor deze uitzetting. Ze beziekt het na week 1000 man te mobiliseren op het Malieveld in Den Haag. Ja, de voorlopige datum